Oeterbeek is de hofkapel. Jongen, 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 wat een hemdingsel. Met het programma, en het programma-onderdeel nu is de prijsuitreiking. Ik geef even de woord aan de voorzitter van de jury, aan Lortje Geurts. Nou, we hebben het samengesteld, en we hebben het opgeteld, en we hebben het ook goed gekomen. Maar ik heb het afgegeven aan Wacht. En wat zou we dan? Wacht, zal ik even vertellen. Oké, wacht. Doe even een second maar even. De derde plaats is nog een half om. De derde plaats is een half om. En de tweede plaats, het wordt een gevecht tussen Oeterwijk en Pas de Boos. We hebben er echt een half uur voor moeten beraden. Maar in het kader van het 44-jarig bestaan is Pas de Boos tweede geworden. Dus dames en heren, wat u verrassen, maar de winnaar van ons CBKK 2020 in het kader van de 44-jarige bestaan is Roere Oete! Zoals we hebben wij nog niet gehad. Zoals we hebben wij nog niet gehad. Zoals we hebben wij nog niet gehad. Oké, voordat we overgaan om beide kapellen, Halvom en Pas de Boos, hartelijk dank te danken voor uw deelname. We hebben zoals al afgesproken, dit jaar worden er maar 3 kapellen, maar in de loop van het jaar komen we zeker samen bijeen om de voortgang van dit kapellenconcours, om dat eens samen te bespreken. Want we moeten er samen gaan maken. Dus dat komt wel goed. Lortje, hartstikke bedankt. Dames en heren, een hartelijk applaus voor onze enige deskundige, My Sweet Lord, Lot Geurts. En ja, deze uitslag was natuurlijk toen fraude. Helemaal gefraudeerd, maar dat mocht je de naam hebben. Maar ik wil aan u onze proces verzoeken aan de kapelmeester van Oeterwijk de trofee te overhandigen. Ja. Douche! Ja, je mag ook kussen als het maar niet over de longen is. We spelen nog één keer ons clublied en dan gaan we weer met het vervolg van dit programma. Dan hebben we nog hoge gasten, de Vlaamse, we hebben nog talrijke artiesten, dus we gaan nog even door. Goed erin! 1, 2, 3, 4.
bloem van de paardenziel. Het is de bloem van de paardenziel. Oeterberg, Oeterberg, voor de hofkapel. Het is de bloem van de paardenziel. Het is de bloem van de paardenziel.